man, weet je dat? Ja, in totaal in 2022 hebben we ruim 13.500 kilo afval opgeruimd. En dan praat je over zwerfafval, geen bankstellen, ijskasten en dergelijke. Puur alleen klein zwerfvuil. Plastic, glas, plastic flessen, maandverband, mondkapjes, luiers. Al die dingen die gooien mensen in de natuur en dat ruimen wij elke zondag op. Is er ook bij? Jij houdt de cijfers bij van wat er wordt opgehaald. En je maakt ook een soort van indeling van wat er is opgehaald. Het is nou ook weer niet zo dat het één op één een jaar is waarin jullie meer hebben opgehaald, maar dat had natuurlijk ook een reden. Wat was daarvan de reden? Ja, dit jaar hebben we meer opgehaald dan vorig jaar, omdat vorig jaar een aantal weken we niet mochten opruimen buiten vanwege de maatregelen. Maar dit jaar hebben we dus eigenlijk meer vrijwilligers gehad die geholpen hebben en ook meer weken waarin we actief afval opgehaald hebben. Dus dat heeft wel bepaald, dat heeft dat hogere aantal wel bepaald, zeg maar. Ja, waarschijnlijk. Dat is nooit helemaal vast te stellen, maar dat is wel wat wij denken waardoor er meer dit jaar is opgehaald dan het jaar daarvoor. Muriel, je zit vanaf het begin erbij. Wat is jou opgevallen in de tijd dat je meehelpt in deze groep? Zijn er dingen waarvan je echt schrikt dat je die tegenkomt op straat? Ja, mira, mondkapjes, niet te mondkapjes, je haalt het weg en je stopt het in je tas. Of als het weggooit met de concentratie met een pikje, maar dat je overal mondkapjes ziet. En dingen wat je niet gelooft die vrouwen gebruiken, zie je ook. Dan denk ik tampon, mandverband. Vorige week waren we bij Ronde Klep. Nou, het krioelde van pampers met dat vuiligheid nog erin. Hoppie vies. Nou, atira gewoon een zaak met collectijzaak met speciaal pampers. En toen atira ergens de kant van de weg in aan. Hoppie vies. Hoppie shoesje. Wat is het materiaal wat jullie het meest ophalen, Lieselot? Ja, qua gewicht is het glas. Het glas is natuurlijk zwaar. Dus we hebben heel veel glazen flesjes, glazen potten. Alles van glas vinden we heel veel. Maar ook veel blik, veel dingen die mensen uit de auto gooien langs de weg. En eigenlijk alles wat je kan bedenken hebben we eigenlijk al wel een keer gevonden buiten. Zoals, want één ding dat me een keer opviel in die foto's van wat jullie hadden opgehaald, dat waren echt complete airco-installaties. Ja, voor alles. Hoe vaak komt dat voor? Ja, echt hele airco's, niet maandelijks, maar je vindt wel echt dingen, grote stukken, auto-onderdelen, wat je zegt, airco-installaties, ventilatoren, echt van alles vind je. Kassa's. Ja. Maar dat is benotahan je aan de kant van de weg. Je moet de mondi in en daar vind je die troep. Dan bent je de mondi. Dus wanneer je gaat schoonmaken, je gaat iets meer naar binnen. Dan kan ik ook nog man oké, maar dan gaan we die mondi, maar dan zie je heel veel troep. Koelkast, mesa, tv's, party die airco's. Dat zijn die dingen die je als het ware naar een landfill. Of nee, dingen die je kunt hergebruiken, toch? No, per estando con tanto costando ya eigenlijk una tira voor. Pero mi te bisa e party, mira is scherm, bota usa de banho e twee deurs die glas tirar. Nos arranha esse aí, nos bij die gato. Daar in de mondi en dan denk ik dat een paar meters verder dat die landfill. Ja. Ja, dat is het is. Echt, en mi te bisa, waarom? Die kom. Nou. Ja, wat ook een groot probleem is dat als mensen met een pick-up of een aanhouwagen naar de landfill gaan, en ik zie ze heel veel vanuit Westpunt langs mijn huis rijden richting de landfill, dan hebben ze er of een heel simpel touwtje omheen, of helemaal niet. Voordat ze bij de landfill zijn er al 6 tot 8 zakken van afgevallen. Die kom ik onderweg als ik naar de stad toe rijd gewoon tegen. Die kan ik gewoon tellen en ik weet van welk autootje ze zijn afgevallen. Doe er een torpon overheen of een net overheen, probleem opgelost. Dat scheelt enorm veel wegwaaivuil, wat wij dus ook weer aan de kant van de weg tegenkomen en opruimen. En je gaat naar de landfill, want dat is nog veel erger. Als je naar de landfill gaat, dan ga je je rotzooi wegbrengen. Dan moet je zorgen dat die rotzooi ook op je autootje blijft. Simpel toch? En dat staat zelfs in de wet dat er net verplicht is. Maar ja, als er nooit iemand aangehouden wordt, dan mensen denken daar niet bij na en dat is een beetje jammer. Die toename, om daar nog even snel op terug te komen. Lieselot had het er net over dat het met name glas betreft. Ja. Is de hoeveelheid glas ook toegenomen? De hoeveelheid in glas, zekere zin? Ja, de hoeveelheid glas die wij hebben opgehaald wel. Ja, maar je kan,
Glas en blik. Dat vinden we echt heel veel. En ook omdat we sinds dit jaar registreren we ook de verschillende soorten afval los. Dus wij weten nu hoeveel glas we per keer ophalen in plaats van dat we alleen een totaal aantal kilo's hebben van wat we vinden. En of er meer glas ligt dan het jaar daarvoor, ja, dat kunnen we niet zeggen. Maar we hebben wel meer opgehaald. Nou, dan blijft er voor mij nog maar één vraag over. Die stel ik aan de Knokkelman. Nou, ondertussen ben je bijna 3 jaar bezig met het project. In de tussentijd heb je er sponsors bij gekregen, mensen die bijdragen, vooral met materiaal. Ja. Want ik kan me niet herinneren dat je ooit om geld hebt gevraagd. Nee. Maar wat is nou de volgende stap? Ik bedoel, is het niet demotiverend dat je ergens meer hebt opgehaald dan daarvoor? Ja, kijk, dat blijft lastig. We zijn in het begin begonnen op grote kleine knip. Jeremy, daar zien we dus wel terdege verbetering in. De mensen van de stoeltjes verhuur, die laten hun mensen ook een beetje rotje opruimen. Dat zien andere mensen, dus ja, dan krijg je al snel dat mensen het minder neergooien. Aan de kant van de wegen, Kolonelsweg, de Ronde Klip, als je dan ziet wat mensen daar neergooien, dat zijn mensen die rijden daar of elke dag voorbij of ze wonen zelfs in de buurt. Neem je rotje mee, gooi het in de kliko, probleem opgelost. Maar dat moet veranderen. Daarnaast zijn we ook bezig met voorlichtingen. We hebben nu een stuk of 4, 5 voorlichtingen op scholen gedaan en met een buurtvereniging. We staan er voor januari 2 tot 3 gepland. En daar wordt door de jeugd geïnteresseerd geluisterd. We zijn er meestal met een man of 3, 4 sprekers. We laten de foto's zien, we zeggen wat we doen, hoe we het doen. Het is allemaal geen hogeschoolwerk. Maar ja, als je het nog nooit gedaan hebt, dan leggen we het uit. Vinden ze allemaal prachtig mooi. Dat is natuurlijk mooi dat ze het mooi vinden, maar ze moeten het dan ook omzetten in daden. Nou, daar zijn we mee bezig. De Maria Alberto School zijn we geweest. Daar zitten 60 geestelijk gehandicapte kinderen. En daar hebben we afgesproken, laat de kinderen van thuis hun plastic flesje en blik meenemen. En met een week of 3 heb ik daar toch een kleine 20 kilo aan plastic flesje opgehaald om door te schuiven naar Green Phoenix, wat gerecycled wordt. Dat nemen de kinderen per dag mee van huis naar school. Nou, dat is een goede zaak. En dat geven ze weer mee aan oma, opa, tante, noem maar op. En dat is de bedoeling. Dat is allemaal rotsen wat wij niet meer in de mol niet terugvinden. Er zal een gedeelte van gerecycled worden. Door dat mensen dat bij de recyclestations, bij de supermarkt inleveren. Maar dat is nu bij Green Phoenix. En dat is een goede zaak. Ja, naast dat afval natuurlijk weg is, is het natuurlijk ook zo dat die bewustwording dan daardoor gecreëerd wordt. Als mensen bewust zijn van het afvalprobleem, dan is de oplossing dichterbij. We hebben nu 4, 5 voorlichtingen gedaan en wij zeggen dus continu, afval is geld waard. Ze staan je aan te kijken alsof je van een andere planeet afkomt. Afval is echt, en dan praat ik niet over centenwerk, maar afval is geld waard in de massa dan. Hè. En dat weten de mensen niet. Nou, dat zijn we dus wel een beetje aan het uitdragen en we hopen in dit jaar, of in het nieuwe jaar, dat wij daar het verschil in gaan maken, mede daardoor. En we blijven elke zondag schoonmaken. Die continuïteit is gewoon een van de pijlers van onze actie, zou ik maar zeggen. En mensen moeten daar wakker door worden. Er zijn heel veel mensen die appen of bellen me en dan zeggen ze ik wil schoonmaken, hoe moet ik dat gaan doen? Nou, dan zeg ik heel simpel, dat moet je doen. Nou, dan gaan ze beginnen. En als jouw buren gaan beginnen en dat doen ze met regelmaat, dan ga jij toch op een gegeven moment ook een keertje nadenken, als het goed is. Nou, dat is een beetje het sneeuwbaleffect en dat is de bedoeling. We gaan niet het hele eiland schoonmaken, dat is 100%, dat heb ik al meerdere malen gezegd. Maar het eiland kan voor 70%, als zo niet 80% schoner. Dan los je alles op. Het vuil is gewoon slecht voor je gezondheid, voor je mind, voor je kinderen, voor het toerisme. Probleem opgelost. Als het eiland netjes schoon is, zijn we een bounty-eiland. De rest vanzelf.